vooral onthouden dat de Kanaaldorpen dat die leven. Dat er steeds meer kinderen, en ze zijn hier ook vandaag, dat die erbij komen. Eén bewijs, de school hier aan de overkant van de straat, die zit vol. Waar het tot over een aantal jaren geleden scholen hier in de buurt gesloten werden, wegens te weinig leerlingen, lijkt nu de omgekeerde beweging ingezet. En dat is goed nieuws, denk ik. Dat bewijst dat de Kanaaldorpen dat die een toekomst hebben. Gelukkig heeft de school intussen ook al bouwplannen. Maar er zijn niet enkel gebouwen nodig voor al die kinderen, er is ook ruimte nodig om te spelen. En dat is iets, beste kinderen, wat ik meeneem. Jullie hebben mooie tekeningen gemaakt van waar jullie graag spelen. En vooral ook aan mij gezegd dat jullie nog meer plek willen om te spelen. En nu ga ik terug naar het stadhuis om eens goed na te denken waar en hoe we voor meer speelplaats kunnen zorgen voor jullie. Er was al een concrete vraag over het koppelingsgebied in Deskeldonk. Ik heb het doorgegeven aan mijn collega, die ging dat bekijken. Maar er zijn misschien ook ideeën, in elk geval meer speelruimte voor de jeugd van de Kanaaldorpen. Dat is een van de dingen die ik meeneem.